Zet voor jezelf een warme kop thee. Daar beginnen we deze video mee. Want het is een kouder jaargetij. Ook 5 december komt weer dichterbij. Afgelopen jaar is niet makkelijk geweest. Maar toch ben jij onbevreesd met volle moed door blijven gaan. En dat is de Sint niet ontgaan. Lief, mooi mens, luister je mee naar wat de Sint het jaar voor jou schreef. Een jaar dat voor niemand makkelijk was. Met corona in het land was niemand in zijn sas. Werkelijk, wat een jaar was het, man. En dat beeldbellen, we werden er moe en gefrustreerd van. Toch sta je hier nog en daar staan we bij stil. Wat maakte dit jaar voor jou het verschil? Tussen nood en onzekerheid. Wie hielp je daar steeds weer overeind? Waren het vrienden, familie misschien? Of de juf van school die je graag wilde zien? Was het de motivatie die je in je hebt? De vechtlust, de liefde, een krachtig recept. Was het de kwetsbaarheid die er mocht zijn? Samen een mens zijn, al doet het soms pijn. Waar zit voor jou het licht en de kracht? Samen vechten we met man en macht. Tegen het leed dat de eetstoornis heet. Tegen perfectie en onzinnig dieet. Samen sterk tegen angst, trauma en verdriet. Vind kracht en hoop in de blik die jou ziet. Samen met jou willen wij hier doorheen. Je doet het zelf. Maar je bent niet alleen. Ook dit jaar had je doelen gesteld en zijn plannen gelukt. Je hebt hard gewerkt waar je nu de vruchten van plukt. Jij bent het waard om te mogen eten. Hopelijk zul je dat niet vergeten. Misschien ben je dit jaar nog niet waar je wilt zijn. En staat het volgende jaar alweer volgepland. Vergeet ondertussen niet, je bent goed zoals je bent.